We hebben al een eerste opdracht speciaal voor jou, Jonas. Allee, er komt van alles binnen, hè, maar ik weet niet of het allemaal heel grappig is. Jonas en Koen in blootje rond laten lopen in media. I don't know. Been there, done that. Dus daarmee. Er is ook nog heel wat goede ideeën ook nog binnen. Maar we dachten, Jonas, Ja. Om iets moeilijk direct te doen ook. Jij kan... Ja. Ja. Ik kan niks anders meer zeggen dan gewoon ja nu, zeker. Hè? Ik denk Klopt. het ook. Wat gaan we precies doen, Heidi? Ja, we hebben een uitdaging voor jou bedacht met het vat vol emoties. De man van wie Oei. de emoties ook altijd van het gezicht zijn af te lezen. Namelijk Bart de Wever, liever. Bart de Bever, wou je zeggen? Wou je zeggen Bart de Die Bever? ken ik niet. Bart de Wever. Ja? En jij krijgt 2 minuten de tijd Nee, vraag het Om- niet. Nee, de geweldige Bart de Wever te laten doen lachen. Dat Oh. kan allemaal. Ja. Bart de Wever, goedemorgen. Goedemorgen. Beste Bart Bart, even aan de lijn. heb je al een kop koffie kunnen drinken? Ben je al rustig kunnen wakker worden? Of is het zo een vervelende dinsdagochtend? Ik heb gisteren gemeenteraad gehad, dus ik was om 1:30 s'nachts thuis. Ai. Dus nee, nog geen koffie. En degene die mij wil laten lachen, die zal van ver moeten komen. Hij is Super, van ver dat is- gekomen. Hij heeft lang Dat is in een de goede file gestaan. binnenkomer. Ik zou zeggen, Jonas, jij krijgt 2 minuten de tijd. Als jij erin slaagt om Bart de Wever in die 2 minuten tijd te doen lachen, dan gaan Heidi en ik €5 in de spaarpot van Rode Neuzen steken. Als het je niet lukt, dan moet jij uit eigen zak €5 erin steken. Hier ga je. Voilà, hè. Zijn we al bezig? Ja, we zijn bezig. Meneer De Wever, waar kan u normaal gezien snel mee lachen? Ja, dat is al een heel moeilijke vraag Ja, om hè? te beginnen. Ik kan mij zo niet direct iets inbeelden. Nee. Wacht, ik zal een keer beginnen met een onnozele moppetje. Hè. Wat is de gelijkenis tussen een croque monsieur en een smartphone? Geen flauw idee. Apps. Stel, heb je al gelachen? Nee. Of niet echt, zijn er nu aan het doen alsof dat je niet aan het lachen bent, maar eigenlijk zijn je heel hard aan het lachen. Oké, Inwendig. meneer De Wever, het is voor het volgende. U bent de voorzitter van de partij, ik ben uw collega. En ik vind dat er wat meer moet gelachen worden. Misschien zal ik de clue zeggen en jij raadt de mop. En de clue is als hem zijn lippen beweegt. Wat is de mop? Geen flauw idee. Hoe weet je dan een politieker liegt? Ah, ja. Oh, en ook Ja, geen was dat vrienden een lach? afmaken. Was dat een lach, meneer De Wever? Was dat een lach? Nee, dat was echt wel een billenklitser aan mij. Wacht, ik probeer nog iets. Ik ga een keer zien. Nog een mopje. Ken ik nog een mopje? Ah ja. Mannen zijn gelijk frigoboxen, meneer De Wever. Doet er bier in en kunt ze overal mee naartoe nemen. Ja, hij gaat uit zijn dak. Dat is duidelijk. Ik hoor een pijnlijke Dat is- grimas. Dat is duidelijk. Allee, het is voor het goede Pijnlijke doel, hè, stilte. meneer De Wever. Ja. Wacht, hè. Wat kan ik nog vertellen? Heb jij geen mop, meneer De Wever? Dan kan ik lachen en dan zal ik €5 in de pot steken. Oh, het is zo vroeg om moppen te vertellen. Ik heb er niet direct één in gedacht. Hè. Ja, ik ken er wel een, maar dat is een vreselijk lange. Ja, maar wel, als jij ze inkort, dan zal ik €5 betalen. Ook nog eens voor de inkorting. Dat is al €10 van mij. Ja, jongens, de laatste 30 seconden Oh. zijn hierin gegaan. Doe maar. Meneer De Wever, laat u volledig gaan. Want ik voel dat je er goesting in hebt. Dat voel ik nu niet direct, maar dat is de mop over die beuling, waar dat zo de 2 zijkantjes van afgesneden worden. En de moeder doet dat. De dochter vraagt, mama, waarom doe je die zijkantjes van de beuling voordat je die in de pan legt? Moeder zegt, ik heb dat van de bomma geleerd. En dus ze gaan naar de bommen en zeggen, waarom doe je die oortjes van de beuling? De mama zegt, ja, maar dat heb ik van mijn moeder zo geleerd. En met mij, en die is bijna 100 jaar, dus ze gaan naar het rusthuis om te vragen, met mij, waarom doe je die oortjes altijd van een beuling voordat die in de pan gaat? Waarom dat met mij zegt, allee, heb je nog altijd zo'n klein pannetje? Hoppakee. Voilà, en de eerste lag is binnen. En was dat nu mijn inkorting? Anders is er €10 van mijn zak in rode neut. Dat is mijn inkorting. Ja, normaal moeten die s'nachts op café vertellen als iedereen al zat is, iets langer, en dan is die wel grappig. Afgeklopt op €10. Oké, €10 van mij in de pot. Meneer De Wever, doet u er nog €5 bij? Ik heb dat al gedaan met de Rode Neus, maar ik wil dat zeker nog eens doen, geen probleem. Hoppakee, dankjewel voor uw toegift. En sorry voor alles. Ook een klein dat is een ander programma. Heel fijne dag nog verder, meneer De Wever. Tot de volgende keer en bedankt voor de medewerking. Heel Dankjewel. Ik heb hier ook echt een soort van sorry plaatje. Dat is niet goed, hè, Jonas? Hm? Je hebt je best gedaan. Je hebt je best Ja, gedaan. Ik heb dat Maar dan moet ik een keer proberen, serieus. We hebben gelachen. Het was zelfs geen hihi. Want ineens, ik hoorde ze niet meer hier. Ze hadden al 3, anders is het altijd lol. En nu waren ze weg. Zo, Straks ineens. nog een Hallo, opdracht. is daar nog iemand? Koenike Wouters, zeg jij er eigenlijk nog? Want Sst, de muziek is begonnen. Je hebt wel gelachen, Koen. Of ook niet? Ik heb hartelijk gelachen om de miskleuren van de Jonas. You. Make us cue.